De toename van verliniers dit net op hemzelfs. Ook in de eerste maanden van dit jaar is het aantal meldings van geweld in Bern weer groeid. De gezinnen waar wij binnenkomen zien we dat met name de rode draad is de economische verslechtering. Dus de crisis wat maakt dat mensen hun baan verliezen. Dreigende uithuiszetting door huurachterstand, dreigende schulden die oplopen. Gas, water, licht wat afgesloten wordt. En dat leidt tot spanningen in het gezin, wat vaak op elkaar dan helaas wordt afgereageerd. Jeugdzorg zelf zei door genoeg meestingen en middelen te beschikken om de problematiek aan te pakken. Maar er wel een beroep op bijgelijks docenten, bennedokters en benopvang om vlug in actie te komen. Vooral dat het vermoeden bestaat dat een ben mishandelen wordt. Het maakt het erbij net uit dat het nou gaat om fysiek of verbaal geweld. Verschillende vormen van huiselijk geweld kan fysiek zijn en niet gericht altijd op de kinderen. Soms komt dat helaas voor. Maar we zien ook dat kinderen getuigen zijn van huiselijk geweld. Dus dan speelt het zich af tussen de partners. En een andere beweging die wij zien, dat zijn helaas scheidingen die niet op zo'n prettige manier verlopen. En daar zijn kinderen dan ook getuigen van constant ruzie, strijd, touwtrekkerij. En dat is meer het psychische effect. Dus enerzijds fysiek, anderzijds getuigen van huiselijk geweld. En een derde vorm is toch de psychische druk op de loyaliteit van kinderen, met name bij hele vervelende echtscheidingen.